Een gedicht. De onbenaderbare kermismeiden gaan elk jaar weer verrassend schaars gekleed. We kennen hun verschijningen sinds tijden, van hun gedachten hebben we geen weet. Ze hebben vast aanbidders bij de vleet, met name onder radeloze mannen die zwelgen in hun heimelijke leed en wilde doch onuitgevoerde plannen. De meiden schrijden in hun strak gespannen minime, vaak doorzichtige kledij, langs zulke gemankeerde Don Juanen als nooit gekregen kansen snel voorbij. Zo onbereikbaar. En na kermistijd ontstijgen ze zelfs aan de zichtbaarheid.